Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Links van mij, deze charmante dame, stel je even voor. Ik ben de Marl. En daarvoor, Ik ben er Mathieu. de Mathieu. Oftewel, Marl en Mathieu. En de mensen die een beetje van volkstuurlijke muziek houden, die weten dan wel waar we het over hebben. Want ze hebben onlangs het 25-jarig bühnenjubileum gevierd. En vier je deze avond in het plat. Terugblikken op die 25 jaar. En natuurlijk de nieuwe CD die ganz centraal staat. Böhmisch meets Pop und Oberkrein. En dat is het Dösje. Marl en Mathieu. En dat is de rode draad hu in het stuntje Marl en Mathieu. Dus zometeen even Marl en Mathieu oerslichten op die 25 jaar. En dat doet voor eigenlijk al muzikaal. Blaasmuziek blijft immer tromf. Ja, en ik kan niet zeggen met wem dat ze gemaakt had. Dat mag ik er zelf vertellen. Vertel maar, wie wil het zeggen? Nou, dat hebben we opgenomen met de Krombacher muzikanten. Dat is eigenlijk een nummer dat wel al dit jaar geleden is opgenomen. Maar helaas net dus uitbraad door ziekte. En we voor nu Jan stoot op zijn dat er nu dit jaar wel op de CD en vooral op de jubileums-CD staat. Ja, en de Krombacher, wie schön is dat? Een van de beste, laten we maar zeggen, kapellen in de buurt. Wa? De Krombacher muzikanten en Marl en Mathieu met... Blaasmuziek blijft immer Trumpf. Blasmusik kann viel erzählen, man liebt sie auf der ganzen Welt. Sie schenkt Melodie zum Träumen und zeigt uns, was zusammenhält. Mit Blasmusik geht vieles leichter, weil Lebensfreude darin steckt. Sie bleibt die Rose aller Töne, das haben wir schon längst entdeckt. Oh, de Krombacher muzikanten samen met Marl en Mathieu. Mathieu, du sagst gerade over dit nummer, hè? Zeg het maar. Ja, schön om te vermelden bij deze nummer is dat het arrangement is gemaakt door een stater jong van Terwinselen. En dat is door Freek Mestrini, wel bekend ook van Ernst Mosch en de Egelander muzikanten. Oh, dat is een echt goeie, wat? Dat kan ze zeggen, joh. Ja, Krombacher trouwens ook. Marl en Mathieu, 25-jarig bühnenjubileum hadden er onlangs gehad. Wanneer was dat? Dat is nog ja niet zo lang geleden, hoor. Dat was laatste zondag. Vorige week. Ja, vorige week. En dan wij gespeeld als eerste. Door 30 oktober. Ja, ben ik er Mathieu net uit, was ik dat niet meer. Ja, zo ja, het ziet kunt met de jaren. En even terug naar dat jubileum. Wie was dat? Schitterend. Ja, totaal uitverkocht, wat? Ja, en één woord schitterend over ons. Ja, niet daar verdruimen we. Nee, dat stemt. Het waren eigenlijk op veel plaatsen nog feesten gaande. Oktoberfest en zo. Ja. En dan mag ze eigenlijk vroeg zien, want dan nog lu komen. Want in het begin houden we wel, zo je alle twee zo überhaupt al lu naast komen. Maar we moeten toch zeggen, het wordt toch Schön gevuld. schön gevuld. Voor de beeldvorming, waar was dat? En Café Akens. Ah, bij de Akens op Blier, hey. Ja. Jood, had er door herinneringen aan of zo? Ja, in principe wel. Ja. Eigenlijk is er Akens allemaal het proeflokaal van ons geweest. Ah, oké. Want eigenlijk als mystery zijn we begonnen. En we gaan eigenlijk bij Akens en Engmeldeweg allemaal gerepeteerd. Trouwens, u had ook carnavalshits gehad als mystery, hè? Ja, zeker. Dat viel me toe graag in. Ja, zeker. Ja. Nou, laten we even door die 25 jaar heen, joh. De CD, waar ik het gerade over hou, Böhmisch meets Pop Oberkrein, is dus Böhmisch met Oberkrein en het Zuidse pop. De jullie willen ook muziek horen. Dadelijk gunt voor met u terugblikken over die 25 jaar. En dan zat u, ja, die 25 jaar, wow, waanzin.
Stemt. Waarom had hij dat nummer opgenomen op de cd? Vertel. Gewoon een leuk eigentijds arrangementje. Lekker pittig klinkend. En in één woord eigenlijk waanzin. Waanzin, loop voor luisteren naar Marel en Maatje met Waanzin. Von dir keine Spur, die Wohnung ist leer und mein Herz wie Blei so schwer. Ich geh kaputt, denn du bist wieder bei ihm. Ich weiß nur eins, jetzt ist Schluss. Und dass ich dich kämpfen muss, wo bist du? Sag mir, wo bist du? Wahnsinn, warum schickst du mich in die Hölle? Eiskalt lässt du meine Seele erfrieren. Das ist Wahnsinn, du spielst mit meinen Gefühlen. Und mein Stolz liegt längst schon auf dem Müll. Doch noch weiß ich, was ich will. Ich will dich. Leuk dat tuba doordrijven, heerlijk. Goed, voorjend met Marel en Maatje, zo wie je zaten, door die 25 jaar heen banjeren. Wie is het eigenlijk ontstaan allemaal? Dat is een initiatief. Ja, in 1995 word ik betrokken bij de Kirchrutscher specialiteit nummer 5. En de wordt Marel toen nog bij de Hampelementscher. En van het is het aangekomen bis aan de kaal komen van zus en zo. En in 97 is toen Mystery ontstaan. Pauze had van willen alle twee wel zingen. Vertel dan eens even welk nummer dat was. Welk nummer muziek die herzen gelukkig maakt. Wat opschot doen. Nog Frans Bauer en Marianne Weber en voldoende gezongen. Oh jee. Nou ja, dat is niet echt volksliedelijk. Maar goed. Nee. Maar toen waren we eigenlijk ook nog sukkende. In die tijd in principe van toe. Bij de Ton Kwaflig opgenomen. Destijds naar Peter Bartolomee en de Ton was uitgever. Namen ze er twee op die helaas niet meer onder. Nee, leider niet. Nee, maar wel heel dierbare lui. Ja, absoluut. Absoluut. Ja. En de Ton had toen eigenlijk best hebben dus gekeken, ja, welke richting. Nou, dat was in eerste instantie Mystery, waar dan een beetje Marianne Weber en Frans Bauer. Maar ja, we kwamen dan eigenlijk toch kort hangen dat het toch niet eigenlijk dat nee, was. Niet echt. Wat verwoordelijk, hoe leveren Dernela natuurlijk. En zo, ja. Waarom? Ik vond dat je wens aan. Weet je, geloof het toen net in Dernela. Ik denk, nou, daar had ze tenminste een reden. Ja. Maar dus er Ton had dus eigenlijk een beetje gesteund in het volkstuurlijke. Ja. En dan vingen we een eerste optredje had toen bij de Michelic in de Rode Halve. Ja. In het voorprogramma. En ja, toen vond ik dat toch meer aan het prikkelen, dat volkstuurlijke, dat Oberkruiner. En zo zijn we eigenlijk een beetje in het volkstuurlijke gerold. Naar de eerste cd. En dus we met groepen zelfs begonnen. Wa? Ook nog, joh. Ja, vertel jongens, vertel. Ja, ik hang aan uw lippen. Toen met originaal harmonica-vrienden. Met door Guido Bekkes. Door Ton zelf. Ja. Door Hugo Wetzels. Door Fred Mertens. Door Zietse Adema. Zo zijn we eigenlijk toe bij ons. En dan zijn we ook in de eerste keer in contact komen met de Duitse televisie. Ja. Zijn voor verschillende televisieoptreden gehad. Wie kwam er dan met in contact? Houder Ton die contact? Nou, nee, eigenlijk het al. Eigenlijk wordt het zo. Ik ben in de internet afstreuver natuurlijk. En die houden daar in Heilbronn houden ze zoiets van. Ze willen dus een. Langste slager nog ter wereld. Willen in Guinness Book of Records komen. Dus 24 stond, 3 dagen gingen er 24 stond. Moest ik een stuk terug op de bühne. Nou, en ik denk dat is wel een leuk idee dat we dat herkennen, joh. En we wisten natuurlijk niet wat voor tijdstip was. Mijn god, wat een uitdaging. Hè. Maar goed, vertel weer. Maar ja, ze worden allemaal toch een beetje enthousiast. Want die zei, ja, het kan niet dat we met een naam moeten optreden. Want die moeten natuurlijk je stonden gevuld krijgen. Maar dat had vrij joodje jangen, voor handje geluk gehad. Voor hem 10 uur of in de rij. Toen mogen we er niet de dag wegkomen, omdat in dat zo zou bevallen. En zodoende zijn we eigenlijk weer een tekstschrijver komen. Destijds, die zichzelf dan richting ons vroten van Marvels in de tekst verschreven. Eigenlijk nog aanleiding van die televisieoptreden.
Ja, kijk, wie schön wil het han, wenn Ja. ze zich aanbieden om Ja. een tekst te schrijven. Geweldig, toch? Ja, absoluut. Ja. En dat is eigenlijk een van die teksten. Blasmuziek blijft immer Trumpf. Dat is een van die tekstschrijver Heidi Nestel en Tommy Ja. Zaliger. Die vrouw had zich toen aangeboren. En die tekst, die hadden zo veel teksten geschikt. Maar ja, de maakt er een bepaalde keuze. Moet ik leggen eigenlijk. En ik vind mensen die zingen deze, moeten van hoe ze het hart zingen. En wij maken de muziek erbij daar. Dat maakt hij. Ja, dat Tommy Zaliger had toevallig de muziek gemaakt bij verschillende liedjes. En ik ga dan arrangementen gemaakt op de liedjes. Want van de Tommy Zaliger stond nog 2 liedjes erop. Ja. Ook in samenwerking met de Heiner Graaf. Ja. Ook een redelijk bekende tekstschrijver Ja. op slager en zo, om maar even te zeggen. Ja. En wat had er Tommy nog geschreven? Dat was Blasmuziek blijft immer Trumpf. Walserklänge vom Egerland en Was wär Was wär das Leben ohne Freunde. Ja. Die zijn allemaal, die schrijven er gewoon. Was weer dat leven ohne Freunde kunnen voor later nog huren, dus dat is geen probleem. Ja, dat is wie zo welke gaat rollen. Hè. Wir gaan langzaam richting reclame. Wenn ik staan Böhmischer Wind, wat had er met dat nummer? Nou, ik vind het een ganz emotioneel nummer. Voornamelijk eigenlijk ook omdat mijn mama een schöne nummer vindt. En dat we toch vaker in de bejaardenhuizen waar we dunt optreden, omdat we dat jaar dunt. Jullie kennen het. Jullie kennen het en je ziet toch een bepaalde weemoed in de gezichten. En ja, dat deed zich gewoon weg goed. Maar het Böhmische deed zich sowieso goed in het hart. Böhmisch is geweldig, absoluut. Vertel mich jetzt. Van jullie luisteren naar Böhmischer Wind. Böhmischer Wind. Van wem is het origineel, maat? Die weet ze dat? Van der Ernst Mosch. Ai. Ja, ik was er wel, maar ik denk, ik laat het maar zeggen. Dat is beter. Böhmischer Wind, in dit geval van Marl en Mathieu. En ja, met name voor de ouderlu die u warm hart zou dragen, want u in die verzorgingscentra zit, want bejaardencentra zijn van niet meer. Nee. Yes. Wie dacht dat er dat gemiddeld? Ja, de laatste tijd wel heel erg veel. Ja. Waardoor kunt dat? Corona? Ja, corona, maar eigenlijk ook te leefde voor de ouderlu in principe. En ik eigenlijk allemaal gehad. En ik vind eigenlijk dat ook belangrijk. Ik denk allemaal, we verzelf ons leeft zitten en we zitten daar. Zijn we ook vroeger voor een standje voor maken. Ja. En of jullie dan zeggen, ja, zo wel maar in een verzorgingshuis of in een woonzorg of zo. Dan denk ik, nou ja, ik ben er best wel stoot op. Ja. Ik ben stoot erop en ik alleen de tintelingen en de prikkels voel aan de lui en ook de oren eigenlijk. Dus die zien dat het een jot deed. Ik wil al die artiesten trouwens die pro-deo optreden in die verzorgingscentra hartelijk applausje geven. Ik ga zelf een levende lijve had ik het met morgen maken. Ja, net omdat ik door zo is, maar wel omdat ik door toevallig word. Compliment. Bijvoorbeeld Jacques Mevers is ook zo'n persoon die dat deed. Maar dat terzijde. Vergunt even luisteren naar Böhmischer Wind, zo wie je zat. En dat kind voor reclame, nieuwsreclame. En dan zijn voor jullie wat terug bij Marl en Mathieu 25-jarig jubileum.
Geweldig, waar. Maar de Riedelring. Ja, het is geen Oktoberfest. We er nu ingeschaltet aan. Voor zund 25 jaar terug een blikje. Oftewel, door die 25 jaar heen lopen met Marl en Mathieu. En auf Wiedersehen bij Blaasmuziek steht op diezelfde cd. Waarom is dat nummer op die cd gezet? Waarom wordt dat een keuze? Waarom wordt dat de keus? De blaasmuziek zit gewoon in het hart. En dit is het eigenlijk immer een auf Wiedersehen. Du willst immer wel die blaasmuziek aan. Zo is het gewoon bij ons twee. Blaasmuziek is eigenlijk ons leven, om het maar even zo te zeggen. Ja, sowieso, wenn ze in die volkstümliche Musik zit. Ik bedoel, volkstümlich en volkstümlich heeft behoorlijke verschillen. Ja. Als het Schlager volkstümliche, dat is wel ganz anders. Voor zijn door die 25 jaar in een banjeren waren. Daar zijn we nog niet echt ingewerkt. Oké, nou, dat mystery en bij de... Originale harmonica-vrienden. Harmonica-vrienden, met de Ton Kwaadvlieg enzovoort. Wat wordt het vervolg daarvan? Randertje daarvoor je slagen. Oh, vertel! 2001 meer aan. We zijn er nog in Meran weer. Ja. En we moesten doen een slager aan. En we houden eigenlijk een nummer van Hans Kolombiewski. We houden hem doen voor ons, waar eigenlijk plat was. Het dialect voor de slagerparade. En daar hadden we zelf het idee van... hey Hans, zouden we de nummer niet eventueel in het Duits kunnen brengen? Ja, dat kunt eigenlijk ook nog, hè, maar... Nee, maar we horen 2001 verjijzen. Ja, maar de best al erop in het hokken. Vertel maar, 2001, ja. Ja, dus zijn we inderdaad in Meran weer. Ja, die eerste keer. De eerste keer in Meran weer. Dat is eigenlijk zo bevallen. We waren dus samen met Merkelander Boeben, met Anita. En de Keizerboom. Eigenlijk met een bus van hij. En dan kreeg ze toch waarom nog meer de smaak van het volkstümliche te pakken. Dus er was nog meer motivatie voor eigenlijk in die volkstümliche wel te blijven. En met name ook eigenlijk het Oberkrainer. Ja. Maar we zijn ondertussen er ook het Böhmisch eigenlijk allemaal je truien blijven. Daarvoor zitten daar nog natuurlijk ook het Böhmische klanken in. En daarvoor je weer van blaasmuziek houden. Ja, dat wordt een koppertje. Wir wollen zingen. Vertel. We willen zingen, dat is ja eigenlijk in principe wat dat is zo was. Ja. We houden eigenlijk de tekst. En de Hans, ja, daar worden we eigenlijk ook ganz kapot van. Hans Kolombiewski, nogmaals gezegd, ja. Hele bekende Kerkruitje natuurlijk. Ja. En voor heel veel laat ze danken en Kerkruid, vind ik. En we kanken hem natuurlijk van hoe ze vastelovend speelt. En we zitten het staat natuurlijk ook lang in de carnavalsspeltjes, zei ze. Dat worden tussendoortjes natuurlijk. Maar ja, Meran wordt ook eigenlijk ook een hoogtepunt, moet ik zeggen. Eigenlijk wel, ja. Ja. De eerste keer nog meer bij de tweede keer. Ja, de eerste keer wanneer ze dat deze, dan kunnen ze zo'n koerzaal. En ja, Meran is gewoon een hele schone stad. Even voor die kijker en luisteraar, wa? Wat wordt dat precies? Wordt dat een slagerconcours of weet je? Alpen Grand Prix wordt dat. Wie wat? De Alpen Grand Prix. De Zuid-Tiroler Alpen Grand Prix. De Zuid-Tiroler Alpen Grand Prix. En dat was eigenlijk een treffen van Schlager, Oberkrain, Böhmisch. En dat wordt een soort wedbewerb, zeg maar. We gaan iets in Beringen daarvoor. Ja, de vuurring voor de Benelux moeten doen. Om überhaupt door te komen. Om überhaupt door te komen. Ja. En dus zijn we inderdaad geselecteerd om voor de Benelux samen doorheen te gaan. En dat was een unieke ervaring. Ja. Ik weet nog inderdaad dat toen ook nog een avond is je weer in de Heidse treff, en ik me niet vergis, wie duur door met bezig wordt. Dat is al langer geleden. Ja, dat is nog langer. We hadden nog eens met de Ralf Keulers gespeeld. Met de Kevin. Euroder Alpenblitz. Wat natuurlijk ook nog gehad. En ja, Jot, het is natuurlijk zo, als ze met groepen muziek onderweg best, moeten ze natuurlijk ook allemaal afwegen dat ze natuurlijk geen rennen zien deze. Ja. Maar helaas hebben we natuurlijk ook geen pech in de loop van de jaren gehad. De gun voor dadelijk even op inzoomen. Vergunt luisteren naar dat oorspronkelijke nummer van Hans Kolombiewski. Wie had je dat trouwens? Hoe had ze dat doen? Het oorspronkelijke nummer? Vier willen zingen. Ja, maar dat is het doel. Of had u dat verdolmetscht naar Tutje? Verdolmetscht. Oké. We willen zingen. Ja, wij willen dat niet. Hij kunt. We willen zingen. Oorspronkelijk van de Hans Kolombiewski. En uitgevoerd door Marl en Mathieu. Das für ein ganzes Leben lang
kant van Hans Golubieski wordt duidelijk te huren. En ja, Marcel wensen zitten te kijken. Ik denk dat ze kippenvel had. Allemaal trouwens. Goed, dat was Meeraan. Wat zou er door toen worden? Rijden, hè? Wat is met voor het rijden, ja. 3 keer. Ja. Ja, dat is toch geweldig? Ja, dat vind ik ook. Dus er Hans, dat is zo door al in Meeraan. Dat is er al niet meer aan, ja, absoluut. Goed, volgende hoogtepunten in de carrière van u. Du zaad graad, ja, voorhand nog het downs gehad, hè? Ja. Zullen we eerst de ups pakken en dan pas de downs? Ik vind het prima. Misschien voor de intieme vuur. Ja. Nou, wat waren nog meer voor gedenkwaardige momenten in die 25 jaar? Dan moet Sarah eigenlijk verzond een paar maal in Heilbronn weer. En wat eigenlijk best wel schön was, want samen met de pap van het Stefanie Hertel op de bühne stangen. Eberhard Hertel met het Heike Schäfer. Heike Schäfer. Genghis Khan. Ja, de zoon van Genghis Khan. Ja. Dat waren best wel hele leuke momenten. En wat ik eigenlijk het schönste aan vind, is dat ze door Sissa te gewoon blijven. Dat ze zowel op de bühne als zingen de bühne. Maar- Precies hetzelfde zijn. Mathieu, du kent dat waar. Du bent ook een tussen aanhalingstekens geboren artiest waar. Dan had ze toch je zongen adrenaline door het lief, joh. Ja, dat kan ze heel opzagen, ja. Ja. Het is toch wat verwaard ze van wanneer ze televisieopnames had. Ja, wanneer ze in Heilbronn wist ze geest eigenlijk nog een oude eventfabriek. Dan denken ze, wat is dat? En wanneer ze op televisie is, denken ze, ja, de lui ziet niet wat dat allemaal drummerum is. Dat wordt een Heilbronn, maar verzin een keer uitgenodigd in Oostenrijk. Dat was ook voor een televisieopname. Waar was dat? Waar was dat nog eens? KTV. KTV, ja, maar de plaats voor... Dat kan me niet meer zo goed herinneren. Ik wist wel dat het voor en na het Robin eraf met de ton kwam. Met de ton vliegt toen nog, ja. En een busje. En ik kan me nog herinneren dat we ook van mij, wat ik dan nou geregeld. En dan verstonden eigenlijk voor een klooster. En vrouwen allemaal zeiden, dat kan nooit de televisiestudio zien. En de marden inderdaad en de pater de deur op. Dus Dat schöne wel de pater wordt komen verschellen. We zijn alle nu red voor ons hoes en kieken. Maar gaat de deur op en de pater. Oh, dat is zo'n klein mensje. klein mandje, ja. Maar ja, natuurlijk, er zijn kwaflieszettingen mee. Wat dat is terug geregeld, moeten we bij de pastoren zingen of bij de pateren. Ik moet zeggen, ja, we komen iets door de bibliotheken. Het wordt echt door een kapel. Dus we houden echt zoiets van, ik denk, oh je, wat ga ik nu door? Wa? Ja. Maar op een moment houden ze dan in de hengerhoek. Henger in de bibliotheek, hongen je ding. En daar vangen dan de opnames natuurlijk eens plaats. En iedereen en kroeg natuurlijk doe. Eigenlijk die lokaal aangezet. Ik mocht dan hoeven niet bij de manslu. En ik kan me nog herinneren dat er toen kwaflig. Dat zijn gewoon van die hele leuke momenten waar men zich jaren herinnert. De bij ons zich toen gewoon met in het denk, hoe is te doen? Maar zijn vrouw zei dan met je is te doen. En hij zei, ja, we zijn er tussen de pateren. Dan kan ik me ook gewoon aan hoe is te doen. Dat zijn momenten die verjet ze gewoon wegnemen in die leven. En de moeten we natuurlijk spelen. En ja, die jongen die waren natuurlijk live spelen gewend. En de Wits televisie is vaak playback. Dus we moeten doen alsof. Ja, dat loont natuurlijk Janne van die jongen was. Nee. En dan kwam die camera en ja, wanneer ik net hoef te spelen, wat is dat? Hey. Ja. Maar dat is gewoon weg zo. En het schöne woord, bij dat liedje wat voor je braadhand, dat wordt in den bergen van de Afseniek, zoomen ze op de ton in het begin. En dan zie je dat echt de nerf houden. Oh, zo schitterend. Gongen de toetsen van alleen spellen. Maar dat zijn schitterende momenten, wensen zo je het met maat. Ja. Goed, we willen zingen aan vergaat. Über den Wolken, ja, dat kennen we natuurlijk allemaal van de Reinhard May. Ja. U had er een sausje overheen gegooid, hoor. Ja, het bekende Oberkreiner sausje, zullen we maar zeggen. Hè? Het Oberkreiner sausje. En Über ook den wel Wolken. met medewerking van onder andere door Marcel Junge, trompet. En Lei Kraus had door nog de klarinet ingespeeld. Allee! Allee. Lei de Grus van hey, adie. Voor je luisteren naar Über den Wolken van Marl en Mathieu. Windnorder Stadtbahn 03. Bisher höre ich die Motoren, wie ein Pfeil zieht sie vorbei. Und es dröhnt in meinen Ohren und der nasse Asphalt weht, wie ein Schleier staubt der Regen
wie blut sie schwebt, der Sonne entgegen. Was ich doch zu sagen hätte, dauert eine Zigarette. Und ein letztes Glas im Und Stehen. ein letztes Glas im Stehen. Böhmisch meets Pop und Oberkrein van Marlene Mathieu. Wo kennen de Leute de CD kriegen, wenn ze willen aan? Mag ik ze even laten kijken? Ze is CL bij Café Akens uiteraard. Oké. En maar ze kan ook via Facebook, via persoonlijk bericht, even boos besteld werden of afgehaald werden. En daarbij kan je natuurlijk even zeggen, op Facebook vindt er zo'n Marl Mathieu. En voor de prijs hoeft ze het net te laten, want... 16 nummers voor maar liefst €9,95. Ja. Hoe krijg je dat nog? Jongen. Net ze geloven. Nee. Goed, even naar de gezondheid van u. Want er had ook geen tegenslag gehad in de gezondheid. Wij wordt iets anders toen. 2013 eigenlijk zo'n verbegonnen met dat ik eigenlijk krank was met de loof. Ja. Maar voor zo'n 2014 een CDA Oostbraat, Schlager Böhmisch Oberkrein. Dat is toen niet gelukt omdat ik op een gegeven moment COPD kreeg. Wat gevolg had stemproblemen natuurlijk, luchtwegeninfecties. Nou, toen had eigenlijk 2 jaar erop je door dat het er wel waarom je uit. En toen kwam nog Mathieu aan de rij. Helaas. Leider met een herseninfarct. Ja. En dat had lange tijd geduurd om dat herstel. Waarom, zeg maar op het punt te komen dat ze weer dingen goed doen. Hou 2,5 jaar droes liggen. Hou een eigen studio. En door de omstandigheden, natuurlijk, dan duurt het zo. Nu die zich dan eigenlijk niet meer zien storen. Ja. En wenn dan alles van jou gaat, moet ze van jou opbouwen. En dan moet ze van kijken dat ze waarom lu na de crisis. Maar op een gegeven moment, het gaat niet meer zo wie het vroeger, jong. Ja. Leider had ik aan die herseninfarct epilepsie overgehouden. Dat is natuurlijk een geluk bij een ongeluk dat het alleen maar dat is. Maar dat is ook niet schön om door met te leven. Maar dat vooral voor de muziek. Ja. Daar zou we het dan ook nu bij lossen. Want vrouwen, je zelf net uitgebreid over die gezondheid moelen. Het is al erg genoeg. Was weer das Leben ohne Freunde. Dat vind ik een leuk bruggetje voor het volgende nummer. Absoluut. U had uiteraard uw vriend in die slijtertijd leren kennen. Hè? Ja, Jansjoot. Ja, ja. Dat is allemaal zo. In het begin van wie we de nummer eigenlijk houden, dan had ze nog vriend, want dan is je dit leven nog goed. Ja. En dan zingt ze dat nog uit volle borst. Want hun uiteraard, je ziet dingen, maar ik vind het schon met u veel vriend, maar in zwart ziet leert ze de richtige kennen. Van gaan luisteren. Was weer das Leben ohne Freunde. Der lässt dich nie allein. Du wirst da nie einsam sein. Wenn Freunde feiern, kannst du sehen. Die Freundschaft macht das Leben schön. Und niemals wird dein Glück vergehen, wenn sie an deiner Seite stehen. Was wäre das Leben ohne Freunde? In seinen Tiefen und den Höhen. Da gäbe es längst nicht so viel Freude. Es wäre bestimmt nicht halb so schön. Was wäre das Leben ohne Freunde? Man hätte wirklich nicht viel Spaß. Hast du im Leben gute Freunde, dann trink darauf und heb das Glas. Was wäre das Leben ohne Freunde? Ik denk dat menigene dat kan zeggen, der aan de lijve had ongevangen wanneer dat ze die vriend nodig had. Dat wordt zo maar zeggen. Ja. Dit woord, ja, door Mathieu de Rocket met ene bij. Hij zit, dit woord, het nummer wie voor de tweede maal in meer aanboren. En dat was in 2018. 2018, kijk eens aan. Leuk nummer trouwens, dankeschön. Geen verdadelijk, dankeschön und auf Wiedersehen. Maar dat is het nog te vroeg voor. Wie stelt er de toekomst nog voor, uur 2? Nou, ik wil hopen dat we er nog 30 jaar kunnen vieren, wat bühnenjubileum. 5 jaar weer, wat? 5 jaar weer, kijk, corona is eigenlijk een beetje van de kant. De krankheden zijn nog een beetje hangen de rug. Afkloppen. Ja. Even afkloppen. Ja. Of je weet dat het dus nu eigenlijk toch het beste heet. Ja. En dat we eigenlijk toch een beetje naar de toekomst kunnen kijken. Probeer het zwar ouder, maar de muziek vergeet niet hoe ze dat was. Kijk, ouder werden voor allemaal, maar zolang wie het lichaam het toelaat, zijn je nes van het leven en ducht wat ze zin in has. Ja.
Matti, vergunt dadelijk ook nog, maar dat geeft dan boete de uitzending. Gunt voor nog kijken of we nog een cd voet kunnen geven aan deze of gene. Hè? Ja, zeker. Ja, wil er nog Gertra toevoegen? Of hand voor alles gehad? Of zei ze, potverdikkie, dit zijn we nog vergeten. Waar kunnen ze zich bereiken, wanneer ze zich willen boeken? Ik noem maar je het. Via Facebook, onder andere. Ja, ik denk eigenlijk via Facebook. Dat is eigenlijk toch op het moment het medium wat je eraan eigenlijk op vangt. Ja. En wat ik eigenlijk trots voor wil voegen is dat voor allemaal je zong moeten blijven. Ja, en dat is dat we nog lang genieten maken van de muziek. Eigenlijk ook de collega's, maar ook alle lui die eigenlijk fan van ons zijn of die de muziek van ons schön vinden. Wel we nog hopen dat we heel veel schön standjes met hebben blijven. Ja, ik weet inderdaad nog, Jort, en dat is het laatste wat ik erover zag, dat Stoe dat toen verschrikkelijk vond, wie dat allemaal net doorkroet gewoon, omdat de gezong heet dicht in de steek gloot. Ja, precies, ja. En dan, ja goed, daar is een hoop vuur bereid en dat gaat dan net door. Ja, dat is dan jammer. Ja. Mag ik u bedanken voor de komst naar de studio. Dat u nog lekker mag genieten van dat geweldige 25-jarige bühnenjubileum wat er op 30 oktober dit jaar had gehad. Ja, en ik kan alleen maar zeggen, Matti en Marl, blijf je zonk in een goede gezondheid. En daarvoor nog lang uw muziek mag horen. Bedankt dat voor helemaal zie je. Dat vind ik ook het. Ja. En dat voor ons vaker daarvoor zie je dan, man. Ja, zeker. Ja, zeker. Ik zou willen zeggen, bedankt voor de komst naar de studio. Hier je door. Adieu. Adieu.